Parlez-moi d'amour. Dia-di-da-da-da. Dia-di-da-da-da. Meesten gaan nou eens op, maar dat geen jammer. Dat me zeer oneren. Hoe kan dat nou? Het is zo'n mooi liefdeslied. Ga nou zo met die liefde. Ik wil eens weer met die vrije. Oh, ga alsjeblieft op, wat een drokte. Drokte? Hoe zou nou drokte? Vrijen is om eens fijn. En hoe lang is het nog weer net lien? Ja, geen idee. En ik kan me ook niet schillen. Die tijd aan, daar ben we nooit oud voor. Te oud. Van vrijen ben je nooit te oud. Nou ja. De binnenman van dieren die er heel oors wordt denken. Die staan er nog midden in het leven. Hoe wist u dat? Lees ik wel eens wat hoor. Oh ja, verzels. Leven Lita. Nou, zo heel dan net verkeerd wees, er staat er eens wat hoe liest. Of wat er nog al jaar in het leven te keer is. Beetje bijblijven bij een baas. Beetje bijblijven bij een baas. Beetje bijblijven bij een baas. Dat is een mooie alliteratie. B, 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 B. Leefde. Oh, nou eens op met die liefde. Leefde is voor alle leeftijden. En Jetty? Ja, dat weet u. Ik heb nog geen opbrand in gymnastiek. En hoor op maar dat gefrimmel. Dat is jouw midel. Was dus vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die boy. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Harry. Ja, dat is een playback show ben je, jongen. Dat wist de laatste titel net zo fleuren. En de laatste weken zag ik het in zijn al en bij de dag. Ja, 400 Amsterdam Spijl. Als het pijl van je levensleven krijgt zo leeg is. Ik begrut je met joukje. Bemoei je met je eigen zaken. Hey man. Hey Benny. Hey. Is ik een bakje koffie van hier? Ja, wist. Dus man, Antoine. Nee. Is dokter het een vriendinnetje? Mooi mokketje, jong. Wat vond je, jongen? Ja, wat dat bokken, groene bladjes. Nou, misschien kun je die vrouw wel voor de dokter wat jij eruit te kleden. Het is toch bespottelijk? Die moet hem met een beskamje. En hem bestrouwd. Ze wil een spannend uit het. Houdelijk is om eens dat bij zich heel erg binnen. De helder rent uit op beskiering. Waar werd op rechter trouw dan tussen man en vrouw ter wereld ooit gevonden? Nou, dat zal de harmonie wel wijden. Ja, hoe neem je zo zeker weten? Midlife crisis. Wat dan midlife crisis? Stonken toch. Hier op het rijden mogelijk iets vreemd meer. Komt in de beste families voor. Oh ja, maar beheus niet. We hebben nog een fatsoenlijke familie. Trouwen is voor altijd. Bingetje, het weer is liefde net meer voor een jongen. Ga nou eens op met dat geëmel hoe die leefde. Zie je naar jou en mij, we zijn al meer dan 40 getrouwd. Hé, zei jij het? Ja, net zo zelfs hoe je een beetje verliefd worden, dat kan elke niet in hoe komen. Nou ja, nou mij net. Maar joukje misschien?
Cynthia, waarom doe je nou niet beter je best? Je doet toch mee om te winnen? Ik hoef net te winnen. Waarom doe je dan mee aan een playbackshow? Nou, voor squallen. En Niels dat ik mooi. Ik weet heus wel dat je ook Niels bent, hoor. Maar als je verliefd bent, betekent nog niet dat je alles voor die ander moet doen. Ik vind van wel. Nee hoor, mannen willen veroveren. Je moet net doen alsof het je niet zoveel kan schelen. Een beetje nonchalant. Die mem dat vroeger ik. Ja, als ik een jongen leuk vond, dan ging ik eerst met hem flirten. En dan deed ik daarna alsof ik hem niet meer leuk vond. En dan vonden ze me nog leuker. Ik bij Heid? Papa, zeg maar papa. Vooral bij papa. Ik vond hem echt heel leuk. Ik was heel verliefd op papa. En hij ik? In het begin niet. Maar toen heb ik al mijn versiertrucken uit de kast gehaald. En toen deed ik net alsof ik hem niet leuk vond. En toen kreeg ik toch mijn zin. Weet je, Cynthia, liefde Een is... mens hadden zo moeten leven. Ik jij hoe net doos. Cynthia, dat zie je niet. Wat weet zoeken binnen van leven? Dat jij nou zo'n onbenul bent op het gebied van liefde... dat betekent nog niet dat iemand anders een houten Klaas is. Ik snap echt niet wat Joukje bij jou doet. Mie en de mem dat juiste van die navelpiercing. Ja, als jij wint, mag jij navelpiercing. Bist heel dobberdonderd. Navelpiercing. En van die kwarte truiken zo'n ding met een buik heel breed. Waar ligt het op? De Cynthia is nog altijd mijn dochter, hè? Dat is trouwens heel normaal. Alle meisjes hebben het. Ik wil het zelf ook wel. En jongen, ja. Eén in de bovenlippen, één in de onderlippen. 2 ringen om het goed vast te klinken. Zal ik even helpen? Wat is het heerlijk waar net. Ik zal dadelijk met eten nog een keer. Ze hebben moeten doorrieden. Mij was die stond er niet te praten in het warp. Maar douwen. Ja, ook een douwe. Oh, dan is het gek. Kijk, douwen dat wel. Douwen holt erop. Toen was nou bij me in de klas te zitten. Oh, dat stuk potfretten. Ik kan ook niks zo zware zwets in broek schieten. Haha, douwe zwetsel in dal net. Hoe komt erbij? En had ik helemaal geen capsones, hè. Wil zij toch een mega reclamebedrijf had. Ja. Hij had het veterskop, dat hij beenbaas. En hij had de gans meer speakers om hem. Ja, wie altijd wil zo'n kontje slikker. Do best jaloers, do. Ja, dat wil jij iets al zeggen. Alle famkes wien verhelen op hem. En hij kreeg de vrouw die stok graag aan woest. Ja, maar ik kreeg het die en hij net. Lijkt me een hele boeiende man. Kan ik hem ook niet eens een keer ontmoeten? Ja, Montejoen. Hij sponsort de playbackshow. Nee, we tellen de bekers ik. Doe maar. Ja, wees. Wilt niet tot zo'n opsnijer. Wat doet die ventje trouwens in het dorp? Hij wil het in het westen, hè? Ja, maar hij had hier een tweede winter gekocht. Een tweede winter? Ja, hij miste Friesland en het wetter en zo. Doe maar. Ach ja. Je wonder dat de jonge leeuw je winter mee krijgen kunnen. Die zweeslagers die pikken alle mooie plakjes in. Nou, deze zweeslager had dus wel mooi uitgenomen van het van je jong. Ja. Hij had daar een zakenloge en hij is correct lid worden in de rier van commissarissen. Kennen hier op mijn oude kop. Vet cool. Paak is nog zeker super Jereveen-fan. Niels ik. Die is lid van de Junior Heroes. Nou, ik ging alleen wat de jumpy bunken bij de Holdenhoven. Dan maar douwe holtrop naar Jereveen. Nou, ik ging wel met douwen mij. Geen sprake van. Ik ben nog altijd baas om mijn eigen leven, hè? Doe bist met mij trouwd. Ja. Ja, maar dat wil nou net zeggen dat ik die eigendom ben. Wat zien we nou? Al leest die ons misschien ook in die dames blijven. Beppe, telefoon. Meneer Holtrop. Ik kom eraan. Mag ik alvast naar Squalata? Maar een generale repetitie van een playbackshow. Ja, doe maar goed je best. Want ik wil wel een beroemde dochter. Praten net als een hees zonder kop. Beroemd, beroemd. Wat nou beroemd? Let erbij, mooi bootje. Als zij beroemd is geworden, dan kunnen we eindelijk weg uit dit achterlijke gat. Nou, ik in. Doeg. Wel op tijd thuiskomen, hè? Je hebt nog muziekles. Toi, toi! Het is bespottelijk. Muziekles, volleyballes, playbackshow. De bannetjes worden ze hartstikke druk. Zag je tijd om te watchen? Dat is de moderne tijd. En daar hoor je al lang al niet meer in thuis. Wat is toch dat te praktiseren? Toen denk ze net om die douwe, hoor.
Zet dit op in de kop, dan kiest jong net maar net Jereveen. En waarom niet? Ik ken Douwe al jaren en het lijkt mij hartstikke leuk. Dan kan het wezen dat voor die jong de door op een knip zit. Maar drieën beriks niet bent. Als je me nou op een normale toon vertellen kist er waarom als het net was, dan kan ik er ook nadenken. Maar op deze manier. Net een mens had het recht om voor een oor te beslissen wat er wilde, wat er net was mij. Ik doe erbij. Als geest komt er net weer in. Goed. Dan sliep ik wel bij Douwe. Waarom ook eigenlijk niet? Maakt helemaal niet uit op jullie leeftijd. Wat maakt het uit? Nou, met de seks en zo. Oh, dat denkt dat seks alleen maar voor de jeugd is. Nou, dat is mis, mijn famke. Bejaardenseks. Seks is voor alle leeftijden. Ik mensen op jaren. Een verlet van leefde en aandacht. Of net bent. Nou, jij hoort denk ik niet tot het fanatieke soort. Dat gaat hij niet doen. Nou, en als het niet gaat, dan kan je toch gewoon naar de dokter voor een pilletje? Dit is toch schandalig? Man, je hoort in een museum thuis. Ik kan me best voorstellen dat jou een keer met een leuke man weg wil. Je ook? Doe wist de consequenties. Wat trek je aan? Ik weer van doel om van de middag even naar de stad. Ja, ik wil er al een beetje creërs bij rennen. Oh, mag ik mee? Ik weet echt de perfecte winkel. Dan gaan we een heel sexy outfit voor je halen. Sexy outfit. Ja. Oké. Een string? Op mijn leeftijd? Ja. Nou ja, anders zie je die naden in het pak. Dan gaat het zo blubberen. Zal ik al blubbert bij mij net, ja? Jos kwam achter het gelijk. Maar dat het dan net zie? Nee, hè? Nou, vooruit. Maar je teet mij hier niet dat. Toch? Ja. Oké. Hoe ken je Douwe? Oh, van Squalla. Hij ziet een klasse heger dan ik. Was je verliefd? Kjelle leefde. En nu? Best een dwees, ik ben trouwd. Kan je nog wel verliefd zijn? Toch? Het is een hele aardige man, hè? Heel attent. En soms hier is hij elkaar een paar keer moeten. Ja, en het is een echte man van de vrouw. Hij doet het warm van die jippen en hij helpt in de jas en zo. Ja, dat vind ik wel leuk. Zo ben je nooit man. Nee, vertel mij wat. Het is ik wel dubbel hier. Ik soort ben je het best vertellen wel. Ik hou net van het heimzinnige gedoog, maar... Ja, dat kind ben je het. Ga je het vertellen? Waarom zoek ik? Ik hou net van dat gezeur. En ik ga mezelf wel in de hand, hè? Ja, nou, volgens mij ben jij romantisch gezien aardig van de waakvlam. Zou je van band af kunnen? Hey, Cynthia, hoe ging de generale? Oh, Beppe. Wat is Beppe mooi. Vet cool. Nou, omke Bint. Ik zoek maar goed op deze vrouw Possen. Voor je het witte binderkapers op de kust. Ach, daar is Douwe. Nou, dan ging ik maar. Doeg. Doeg, Beppe. Ik hoop dat jij er veel wint. Veel plezier, hè? En denk eraan. Veilig vrijen. Wist jij niet, hè, dat jij zo'n mooie vrouw hebt? Ik zal er maar eens wat meer waarderen als ik jou was.
Hey, hallo, Riemer. Alles goed? Douwe. Daar ga je. Hey, dat is de beste kerel. Douwe, dat kent wel, hè? Hoe is hij? Goed. Hoi, goed zo. Wat voor een aardige mevrouw is toch bij de Ja, maar ik je me even vaststellen. Dit is Joukje Baas. Een goede vriendin van mij. Oh, Riemer van der Velde. Joukje Baas. Annie, welkom. Joukje Baas. En, hoe gaat het verder in de zaken? Ben je nog een beetje tevreden met de dingen wat er hier en daar bad? Goed zo, ja. Op tijd. Op deze fantastische jongen. Al dat spul, en als we terugkomen, zullen we laten zien hoe Quick and Bright alles buiten ook schoonmaakt. Het is mooi om een alles rijden te hebben die echt werkt, die je gewoon pakt. En je weet dat hij het probleem oplost. Gebruiken en proberen. Gebruik het in de badkamer voor groen, op de spiegel, zelfs op douchecabines zonder giftige dampen. In de woonkamer op de bekleding, op het tapijt en het leren bankstel. Gebruik het buiten op boten, caravans, auto's en tuinmeubilair. De best een mooie vrouw, Joukje. En dat vond ik al. Doet je Zuidse verkering in. Ik heb soort zin om haar te vrijen. Ja, maar... Geniet je van elk moment. Ik ben bang dat ik les krijg van een schuldgevoel. Schuld? Wat het nou, schuld? Een schuld had men bij de bank. Ik weet niet. Net op prakkersjerrie. Geniet je van elk moment. Schoonmaakmiddelen in huis. Quick and Bright werkt op duizenden soorten oppervlakken. Muren, keukenapparaten, kastjes, formica, echte houten vloeren, kleding, baksteen, beton, vlonders, ramen, spiegel, meubels, tapijt, kleding van zijde, katoen. Oh, besteld. Ja, ik ben in een haastgeval. Ik kon er net in, de doorstoppen knip. Stond die ook in het huis? Je neemt die gewoon mee, hè? Ja. Oh, had ze het maar net te leuk had. Nou, klet je nog in. We zijn al meer dan 40 getrouwd. Ja, daarom krijgt. Nou, sliep lekker. Ik wil maar in een slipkamer. Lieve Douwe, ik zou het heel graag willen, maar... Ik ben geen vrouw van een slipperke. Ik ben blij, Marty. Ik weet niet dat ik dit wel ken. Hé, luister nou net op bed? Nee, ik denk ik wacht je hem op tijd.
Is het gezellig? Ja, het is gezellig. Ja, de veer naar woon. En, maar dat had revolutie op televisie, op Studio Sport. Ja. Mooi. En, kijk, een heel soort pomeranten zien. Die, Riemer en Annie van der Velde zijn hele hartstikke aardige mensen. Maar zo wel gebeld, want ik ben het nachtbraken met me. Heb je al wat voor? Ja. Mallorca, dat liep het mij woord. Ja, dat is een prachtig eiland. Heb je wel eens in Spanje geweest? Nee, ik ben net zo'n vakantieganger. Maar de vrouw en ik die hadden ons aan 40 getrouwd geweest. En we hadden nooit op huwelijk geweest. Dat het met nog maar eens wezen. Nou, dat is een mooi cadeau. Ja. Ja, je moet er wat voor oren hebben om een huwelijk een beetje spannend te maken. Ja, je hebt heel dan gelijk. Er ben net volle maar dit zo doen. Nee. Jongen, ik snap zo'n dokter net, hè? Ik net. Hij heeft een hartstikke aardige vrouw. Ja. Wat maakt er mij zo'n jong huppelkutje? Nou, ik vind het wel een kreeg van Ommerske. Ja, en dat je er letterlijk weer eens van hou. Ze is binnen, dat vies er eens van. Leer bien. Ik oordeel je en veroordeel je net. Hé man, zit ben wanneer ik nou, jongen? Het jou ook eerst die jongen die daar een hond op neer vindt, dat wist? Nou, en? Nou en? Dan wilde zwaarder op praten in het dorp. Want ze kan pas let in de nacht voor thuis. Ja, dat kan klets. Er is een gesprek waar dat zei, toch die plicht en Little Arabie. Ja? Maar jongens, hij gaat in de voetballerij. Douwe had een belangrijke functie. Hij beneemt ter lid van de Raad van Commissarissen. En sport is wichtig voor het zakendoen. Business, dat business. Zeg je dat? En dan voest het goed dat jou je mij giet? Vanzelfs vond ik het goed. Maar toch kinderen goed houdelijk? Als je al best met elkaar trouwt, dan best net met elkaar bezit. Meestal de playback show begint. Al je naar de zeel. Niels de Graaf als Han van Eyck mij het noemer voor altijd samen. Wij zijn vrienden van het eerste uur. Door een speling der natuur. En al die tijd die wij al samen zijn. Zijn wij op zoek naar het avontuur. Als twee druppels water lijken wij op elkaar. We vechten wel vaak, maar steunen elkaar. We staan zij aan zij. Dank u wel, dank u wel. Dank u wel. Het wie echt verschrikkelijk dreig. Ja, want ja, elke niet wie goed. De jury had er dan echt bitter lang odien om te een reading in te komen. Maar uiteindelijk Meneer Holtrop, goeie. Fijn dat jou er binnen. Je bent correct op tijd voor de prijsuitreiking. Dan kan jou met 10 zin
waar die bekerswinnaar die Joop beschikbaar steld had. Ja, meesken, de heer Holtrop is de man geweest die als sponsor maar liefst 2500 euro doneren had. En u squalk in dat bedrag heel goed broeken. Dus daar wil ik graag even een applaus. Zo, dan zullen we nou een eindmeidje aan alle spanningen. Ja, Spieter nog kunnen maar één de winnaar wezen. En de winnaar is Han van Eyck met het nummer Voor Altijd Samen. Oftewel Niels de Graaf. Ze heeft verdorie niet eens de best gedaan. Ach, dan maak het dat uit je. Hé, daar Joukje. Ik ben blij dat ik die sjoch. Ik deed het. Het is een hele bijzondere jongen. En? Een vervolg? Ja, wat douwen. Ik maak dit weer op christelijke graag geleden, maar er is geen vervolg. Ik ben nog een keer van de trouwe soorten. Ik hoor van die gekke man daar. Ik blijf bij hem. Joukje, je bent een pracht van een vrouw. De tweede prijs is dit keer voor Madonna. Ik ben Wies mijn dij. Gefeliciteerd, hartelijk gefeliciteerd. Ja. Was er al een mooi plakje voor thuis? Ik kijk maar daar. En Dit is de eerste. Oh, een hele... ik heb een verrassing voor je. Oh? Hartstikke goed. Dank u wel, dank u wel. Tot slot. Naar Mallorca? Wij? Oh. Ik weet het toch. Wat best ik een bijzondere man, hè. Het rent aan de nek al.